Goedemorgen, naar je vlog. Jens, wij best. We best. Volgens mij wordt dit hem. Film dat je dat net... Wacht even. 100 kilometer verder en nog steeds niks. Dat film? Ja, met dat andere ding, maar dat kunnen we... Oh ja, ho Erik, even opnieuw. Er komt niks terecht van. Die kerels die hebben er prut van. Echt waar. Oh. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben super krek waarom van Skilher. Joet hebben de hele dag nog opnames gewoon. Ik ga net om het vloggen geweest. Want, ja, ik ga Joet net het vloggen geweest, maar Jelk had het vloggen geweest. Want, Joet wie echt de start van Teacher Kantoor. Helaas kon ik er de eerste dag net bij wezen. Maar zoals ik al zei, Jelke had de vlogcamera mee en ja, het is net de Chits-vlog, maar de Jelke-vlog. Dus ik zou zeggen, geniet ervan. Hier komt er mijn mansje, Jelke. Goedemorgen, naar je vlog. We zijn hier bij Teacher Kantoor. En mij maar even zien. Bekende auto. Hele creatie. Het thema is, maar dat hier waarschijnlijk in de gaten, koud in West. Ik zal zo een prorondien, ziet er geweldig uit. Mooi dan met ijs oppakken. Voor ik er even een licht verhaaltje over wat de bedoeling is van het hele gebeuren, stel ik eerst even voor, mij waar je dus mij in. Mijn medebestuursleden, Tjepko, ik zit hier. Ja, meer binnen, dat ik krijg. Nou ja goed, het komt nergens voor. Het komt net in Nederland voor, ik denk in heel Europa net, dat er een toertocht is die volgt met een live band. En wie hebben we voor kunnen krijgen om mijn eigen live band, de band, met een paard te gaan. Man, waar ben je? Oh, hier zit het. Ja, ze vallen net op. Ze vallen totaal net op. Deze vier, ja, daar ben we zeer trots op. En wie vind ik elke keer een grote eer dat je met mij willen. En wie mij zitten we heel veel leuk. Je zit een spoortje van nee, wie vindt het allemaal leuk, maar ja, ze zo matten. Die jongens die kennen overal heen, die kennen heel Europa trouwens, die zitten in al je voorprogramma's. Maar ze zeggen, wij gaan nergens in, we gaan alleen maar Teacher Kantoor. Nou ja, dat kan we natuurlijk wel waarderen. Dus ik geef jullie even een veske jongen waarschijnlijk. Ik wil een groot applaus aan, dan niks die in maar fruit. Hoe gaat het jongens? Goed. Zijn we klaar voor? Zeker. Doe maar even draaien, maar doe best onze moonshiner. Oh ja. Hey Marianne. Hi. Best je tevel een beetje? Ja. Jens, wij best. We best. Zit deze man die snapt het. Een koffiezetapparaat. Jeff, Master Shin, dit is ideaal. Maak een drontje en dit doe ik dan. Succes, 60 hè? Denk erom, achter die. Nou man, ben je er klaar voor? Ja. Erik en een drok de route ontchecken op zijn mobiel. Denkt er. Nee, maar de tussenstand op echt. Oh, tussenverland op echt te brengen. Nou al. Nu al, ja. Ik ben nog niet eens weg. Ik ben nog net nodig van Hoes. Ik mis die papi. Ja, wie? Daar gaat de band. De dement band. Hallo. Mannen, het zit hier zo. Linksaf even het warpunt bij de 10. Je moet rechts zo. Even om de griep heen. En dan op naar Burgum, centraal als Burgum, Drachten. Drachten even de Warpwij op naar Emmen houden. Oké. Ja. Tussen Drachten en Emmen is Oosterland Makking hier, daar heb je uiteindelijk de route. Makking. Ja? Ja. Dag op Drachten, dan moet je de hele dag uit want, dan hebben ze varketting met die aan. Ja. Dan ben ik foto op Drachten. Dan wil ik daar, dit foto zit al in een oproute. Dit foto zit we dan even bij hem halen. Zodra je een opdracht die in hebt, stuur hem dan even niet naar. Ja. Nou, en er ben nog wat vragen tussendoor. Jong is er iets te krijgen op camping. Sim betaling natuurlijk, maar die lui die hadden een beetje brekken nadat er een 140 man kwam met die. Helemaal pen van je honden? Nee, zeker niet. Als we wel een pennen van meer hoor. En we gaan niks per kilometers te doen. Ruilen. Jim Gong. Linksom. Succes. Hoi, radio. Hoi.
shiner. Er zit een mooi hoedje op. Ik ben een krak op paard en daar staat er al, ja. Nog geen 10 minuten weg. Het is dan net leeuwen. Wij zijn hier ondertussen bij een manege bedarren. Zitten daar op daar dracht bij dat we hinderreden moeten. Dus ja, een van die oren jongens die moet maar even op hinder zetten, want dat goed om mij net. Dus we zullen even zien. Er zijn 12 famkes die zouden een hinder ophalen. Volgens mij wat dit hem. Mooi klein paardje. Doe maar erop. Dat is leuk de vlag. Ja, oei. Ja, nou is het met jou. Je moet hinderrijden. Ja. Oh, braaf. Oh, braaf. Hou op. Dat zie je. Mooi man. Dat is maar filmen. Ja, ik nog Ja, je staat erop. Hij loopt. Maar er is een Duitsje. Ik heb wel een snappen, meisje. Zo'n Western-Duitsje. Oh, deze is wel wildje, Jelke. Ja, ik vind het heel leuk. Ja, dit is verschrikkelijk. Ze hadden hier nog plat in de nek. Hij laat direct de leur hangen. Jij erop. Het Nou, maar was ze ook shit. een film dat je dat net... Oh, wacht even. Nou, mooi. Zo af, hè? Die ben je eruit. Ja, Ga je staan? Wat ben je gerust, ja. Moet je de cowboyhoed van je kameraad niet op hebben? Nee, dat wil hij niet. Hij is een beetje dwaas. Hij bluis. beste vriend. Ja. Al 70 kilometer onderweg en nog niks. 100 kilometer verder en nog steeds niks. We zijn er weer, in een dorpje. Bijna 200 kilometer verder. We gaan nu op zoek naar Maria, de heilige maagd. Tja, ik denk dat we helemaal de bezig met het werk. Ja, live! Live! Anderhalf uur. Gezellig wat. Gezellig wat. En zat is bij jou. Nou, we zijn even op een veromreis. We hebben skiën dus nog, dus we gaan naar huis. Nee, grapje. We willen een beetje verkeerd rijden. En als het goed komt, volgens Erik, dan mag het goed komen. Dus we zullen even zien. Jongens, hoe lukt het? Lukt het? Nou, dus je gaat vrij gaan we dus op een man. Die heeft plannen. Is het net prachtig? Ja. Maar dan moet ik even zien wat er op het papier staat. Wat dan weer? Nog film? Ja, met een andere ding, maar dan kunnen we... Oh ja. Oh Erik, even op mij. Even op mij, draw. Dan kan ik nog wel met de hand staan. Was het film niet? Ja, doe maar. Opdracht. Dat is maar iets uitzien. Ballen masseren. Oh jongen, mijn zin alleen rijden, jongen. Mooi. Leuk huis, hé. Dat toch, dat ding over. Dat ding op het tankstation. Dat hebben ze, is immers gesloopt. Er komt niks terecht van. Die kerels die hebben er een prut van. Echt waar. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. 2 navigators voorin zitten. Oh, Wie heeft het? Er komt niks goed van. Bijna 5 uur en we zijn er nog niet. Wat zei je? Gaat wel lekker ja, hier. klopt. Ja, nee, dat... Tadaa. Ja. Ik zal even een foto maken van die ploeg. Dan haast ik wat op een video. Tje, die ploeg. Tje. Kom ik mooi even zo.
Erik staat daar op de foto. Alles klaar, we gaan weer verder. Die Wildenbroek is het dan, hè? Wat komt er straks tegen, Jelke? Een stroomhokje. En wat staat erop? Stroomhokje. Wat staat erop? Een koe. Die is hem bezongen. Tje, die. Ja, maar die zit achter ons. Aha. De echte. Stroomhokje of scheethokje, wie zal het zeggen? Nee. Jelke denkt dat hij aan het vissen is, dus hij doet de vishengelding. Deze zal hetzelfde zijn. Vishengelding. Zie je dat? Maar hij zal, Maar Erik hij was zal ook- in koegelen. Erik was ook wel Hij zal in kwaad. koegelen. Want Erik die was bijna onthoofd, zei hij. Door Door zo'n ding. Hij gewoon een stokje tegen de kop aangeding. En moet gewoon uitkijken waar je loopt. Alweer. Maar de tent die staat, het tentje van Erik staat. Hey, wij zijn aangekomen in Duitsland ergens. Ik ben de hele dag aan het vloggen voor de Die komt vanavond met Jan Thijs. Wij sliepen hier. Daar slaapt Erik. Ik en Mark lekker aankropen, dus ik rijd toen net koud. Daar lijkt Tiffany, daar bij Marianne. Ze lijkt op te sliepen. Oh nee, ze eerder nog net, maar ze komt haast. Hoe een oerke straaien, fjouwen. Dus je houdt hem op de hichte. En net Erik, was er nog wat vertellen? Lekker een stukje cheese? Nou ja, meesken. Vond je hem dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tonk omheen. Hey hoi. En vergeet net de chill app te downloaden. Beste.